bedankt, Heemskerk. Je hebt me bedankt. Hoezo nou weer? We zouden toch naar Indië varen, een land van zon, zee en kruidnagelen. Tja. Is het hier warm? Nee, het is rotte koud. Is hier zon? Nee, het is al maanden hartstikke donker. En kruidnagelen ruik ik ook niet. Ik ruik trouwens helemaal niks. Tja, het kan gebeuren, hè. Pech. Die vaart er ook naar Indië via de Noordpool. Dat is toch een waardeloos idee? Dat is een goed idee. Nou weten we in ieder geval zeker dat dat helemaal niet gaat via de Noordpool. Ja, ja. Het is trouwens niet helemaal mijn schuld, hè. We hebben het samen bedacht. Samen uit, samen thuis, in het behouden huis. Behouden huis. Armzalige houten hut. Hoe lang moeten we hier nog zitten? Tot het gaat dooien. Het kan wel een half jaar duren. Het is allemaal jouw schuld. Het is jouw schuld. Jouw schuld. Het is jouw schuld. Jongens, alsjeblieft. Geen ruzie, geen strijd. We moeten eens zijn tegen die kou, tegen die natuur, tegen die wilde ijsberen die ons gaan opvreten. Helemaal niet. We moeten ruzie maken. Precies, het enige dat ons wel een beetje warm kan houden. Als we geen ruzie hadden, waren we al lang bevroren. Raak je maar druk. Bind je maar op. Onze enige redding. Oké. Oké, jouw schuld. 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 Jouw schuld.